Ja, dit is een hele wichtige stap. Omdat de Ossendiek, die in de jaren 2030 gebouwd is, echt naar de 21ste eeuw gebracht worden moet. Hij moet update worden. Het eerste doel is de veiligheid, maar er wordt meer dienen, lijkt als de onlis van een fisk-migratierivier en energieopwekking. Als je dus naar Blue Energy, het opwekken van energie omdat er een verschil tussen zout en zwier wetter zit, nou, dan ben je hier helemaal op het goede plak. Zinnecellen ek. Wat ik heel wichtig is toerisme verzeld, want je komen nogal wat Japanners heen en dat is goed, want die kunnen yield uit Jan. En natuurlijk de bredere en diepere sluis bij Kwawe de Zaan, dat is ik een hele grote jongen. Die is belangrijk voor de skipswerven die het grote skippen bouwen willen. Die kunnen nou net door de sluis. Dus komt er een grotere en bredere. De provincie is blij met het totale plan dat 850 miljoen euro kost, maar had ook wat wensken. Onder andere een nieuw fiets- en kuierpaad, maar dan aan de Waadzeekant. Nou leidt er zelfs een paad naast de autodiek die onder de IJsselmarktkant leidt. En dan heeft aan de rechterhand gewoon die hege diek van de Oosterdiek. Als het aan de Waadzeekant leidt, heeft nog een mooier uitzicht. En dat is goed voor de toeristen. Het monument, waar de twee helden bij elkaar komen binnen in de jaren 2030, dat heeft wel wat verbouwing nodig. Het is mooi, hè, maar het kan wat beter. Want het moet allegaar wel naar deze tijd gebracht worden. Zo moet de dik meer toeristen loeken. Hielendal uit Leeuwen het culturele haardstad wordt in 2018, zodat ze daar ook komen. Het plan luidt de komende 6 weken op besjen van bezwieren en weensken. Dit hier gaat de eerste schepper de groen in.